Heel hoog in het noorden, daar wennen Anouk. Hij wie een Eskimo en hij roen in een kwatte broek. Rit hier te krijgen, mooi het feit dat de Polen ons aan taaien. En hij vond dat je hoe dan ik je daar dan even sklaaien. Nou wie het zei, het geheel het er blunken is meer hoor. Dat Anouk twijfelde geen minuut en hij giet u aan toer. Mooi zijn speer van glad voor, gie hij doe op een paard. Hij bedaar in een dorpke en dat dorpke je te skraat. De meisjes zeggen nu weer op wat mat die mooie noem. Daar zit er een mooi sinegel onder de riek van Longerhouw. Hij er al een kathedraal, een synagoge en moskee. Ja, multiculti is oké, maar zo'n Eskimo, oh nee. Er is de laatste jaren hier in Skraat soort verbouwd. En ik is laatst in de moskee, het is de homo-stel al trouwd. Ze kennen soort van heren, zwart, wit, geel als bruin. Maar net een van haren uit het warvels haar reden in de tuin. Hey! Een keer komt water houden, het hele dware brood uit. Elk mooi harn siske vaart in de wichtige dispuut. Beriel een vlotte, hoesa hippe hele rieke jood. Die maken zich voor het zware oer zien naar je luxe boot. Ja, want als is toch een ervaring mooi zien. Houd een kajak, mistrak in de lak op het damrak. Vertjenne boot in een scheepswrak. De Polen uit de dwarp, die spatten op, liet hem verrekken. Want als matte dwarp werd op slot, omdat wij greven zilbrekken. De Chinezen op een beurt, wat, die vielen voor de concurrentie. Nee, Eskimo's, maar wij er net, nee, net in uw provincie. Er ziet ik een natuurman, hij wie van het Frieske geer. En die zei aanstallen zeehoenen op het water gerdeer. Hij hem dat ook groot voor een speer van een man al is pensioen. Nou, hij is een Marokkaan uit. Ja, en dat is op uw zeehoen. Een Afghaan van 30 jaar, die sprits doe ik zien zwaar genoeg. Hij ziet meer hoe zijn dochter in en hoe haar eerste tuut. Ja, niemand hier wij, want waar dat je met weten, dit is borg. Dochter zonder boer kan maar mooi een Eskimo stritten. Een Friese boer zit efteron, hij barkt het zawat. En ik had hem nooit horen, ik van zien zitten gaat. Nou, misschien zwaar het zo'n Eskimo wel voor een soort sensatie. En dat kan ik wel broeken, dat is wel goed voor uw recreatie. Een loodgegrom kwam uit de haai, hij wilde doorblokkeren. Maar ineens die dwarps is vol maar wel honderden witte beren. En zij dachten hetzelfde als een Anouk wij met je waai. En het dieven tutten in dat warpje op een kooi. Want er wie fretten zat, ja dat warp is man, het ziet er om vol mooi vlees. Streekproducten boetenloos, ja zelfs ik nog wat thuis. Anouk ziet fascinerend, het begrutte helemaal wat. Maar nou je er weer is beer en dat is beter als patat. De riegel jacht het op in een skimmer van een lampen. Joert in ding met je lippen mooi kampen. Efter het venster, skint het juster
je vernemen hoe de dagen verdampen. De ruiten beslaan, trog het vocht uit mijn kleen. Dan schreeuw ik die namen en ik liet me gaan. Ik zak je varoor en het paard liek het bjuster. Het is krekt of zakkerst voort in het veen. En als jong ik een lied wat ik skreun heb van die. Hoe mooie momenten ze winnen erbij. Nikken wekker worden, dat is niet van mij. Maar ik zwalk in mijn fantasie. Als de tier nog een skoft had, dan dochter het jood. Ik sjoeg van me uit, maar ik had net de moed. Te luidje te janken, ik viel me samen in. De muziek op de achtergrond stiet zelfs te lood. En als jong ik een lied wat ik skreun en vaartij. Hoe mooie momenten ze winnen erbij. U trouwen de bedden, het weer niet van mij. Maar ik zwalk in mijn fantasie. En nou zong ik een lied wat ik skreun heb van die. Hoe mooie momenten ze winnen erbij. Alleen een wekker worden, dat is niet van mij. Maar ik zwalk je in mijn fantasie. Oh, nou zong ik een lied wat ik skreun heb van die. Hoe mooie momenten ze winnen erbij. Alleen een wekker worden, dat is niet van mij. Maar ik zwalk je in mijn fantasie. Nu zit ik hier thuis en de klein bij mij weet. Ik zit aan de tafel en schreeuw nou dit lied. Wie je krijgt op het hoofd, maar ik sompe de waai. En het weer nog lang net in tijd. Nummer 1. Een heel hoor thema. Dan ging ik verder met een versje dat het te krijgen met iets wat ik waarom te vinden is op mijn cd-hoes. Dat is een vrucht en die vrucht die heet ugly. Dan denk je van ugly, wat nu weer de naam van een vrucht. Maar eigenlijk is de keuze van deze naam wel heel simpel eigenlijk. Want die vrucht die shut er gewoon net uit. Het is wat een kruising tussen een sinaasappel die het eigenlijk heel verrotten lieken. Maar als je hem dan iepen snijdt en dan moest hem persen, dan is het echt een geweldig iets. En als je dat proeft, dan word je nooit aan een sinaasappel persen, zeg maar. Nou ben je alleen maar in een bepaald seizoen te krijgen. Op het heden even net, want hij komt van Jamaica en daar is het bloeiseizoen. We krijgen wat overzageren en weet ik wat. Dat... Daar luist al wat scruten in een kistje van een crème. Het is boven de 30 graden, best nog geen uren uit de beem. Meesker in het dij voorbij, omdat zij ik net weet het. Er staat dat geen beest wat je juist net lezen litten. Die beer zit op een eiland, het uitzicht over de oceaan. Het Caribische lippen van een luie Jamaicaan. Die had no west, no master, no jongen. Meestal hebben die onderdse ze wollen van die prioen. Ugly, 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 ugly.
Waar hier dat nou dacht, man, doosjes er net uit. Nee, liek is meer op en uit de klein, lutsen griende spruit. Giel mag stil nog worden, maar in groen blauw besteen. En de zwarte plakken op die skiel die daar ik samen miste. Ugly, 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 ugly. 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 Ba-da-dum, ba-ba-dum, ba-dum, dum, ba-da-da-dum, dum, ba-dum, ba-da-dum, ba-da-dum, ba-ba-da-dum, dum, ba-da-da-dum, dum. Ugly, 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 maas van bed. Ugly, ugly, ugly op een terras midden in de stad. Ugly trode vodka der van Christ al in het zet. En having maar zijn kater is de ugly diep niet red. Ugly, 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 ugly. Ugly, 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 ugly. Ba-da-da, ba-ba-da, ba-da-da, ba-da-da-da, ba-da-da, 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 de Ugly. Prachtig mooi uit te proberen in vrucht. Ik zou zeggen, vrij ook niet maar eens wat het is. Altijd ze het, altijd ze kin. En die trode vodka, dan moet ik eerlijk wijzen, heb ik nog nooit proberen. Maar nou zeggen wij je Gurbe krijgt een fles maar vodka steen. Dat wie weet, ja, nou heb ik die vruchten heb ik nog net bij me. Ik kan wel vertellen toen we het vers kunt opnemen weer. Want Johan Keus die heeft mij bij heel veel dingen, ja eigenlijk met alles heeft hij mij geweldig geholpen. Toen heb ik een sack Ugly's mine om. Ik zou deze keer nog persen. En toen we op een gegeven moment, toen die iets stiert weer, toen hebben we die hele sack Ugly's persen en daar hebben we van genoten. Op dit versje trouwens, op een cd zit er een trompet bij. Dus dan jij en mij net de papa. Maar dan speelt George Pangras trompet. Jannie Brandsma doet de Ugly koor. Hartstikke mooi. Ik helaas kan beide er snel en dan net bij wijzen. Want Jannie is Jedi. Nou ja. Dan heb je het huis vol visite vanzelf. Maar klaar, ik ging gauw verder. Ik wil even, toch ik even een versje doen wat al iets bekender is. Waarschijnlijk. Want de reden jaring voor de duizend zo'n jontje op stap. En hij dacht bij hemzelf, hey, lid mij eens van de grap. Naar de stad Amsterdam, want best kind het te barren. En het lieke hem zo machtig ontrode gedachten te varen. Dan de jaring in de auto en op de tomtom. Reduzem Amsterdam, hem zo nog, hey jongen, het dingst erom. Oh ja, wees er al jaring doe. Hij joeg hem nog een tuut en mooi de poot op het gas knalde. Hij die kant uit. Dat ging 2 uur later. En om jaring dan een mooie streel in gezicht. Midden op het dam. Eerst maar wat koffiekade scoren in de bek. En 10 minuten later stier er in de bulldog mij. En nou, door mij maar een bakje, zo jaring door mijn gang. Maar ik heb alleen maar een zakkie of een voorgedraaide dan. Hij zegt en hij rookte, ja, hij stut zijn voet op en binnen enkele momenten waren al zijn spieren slap. Dat hij toen wen hij boeten zag een vrouwtje in het lief. En zij begon een praatje en hij dacht, oeh, wat een wief. Zeg, kom je met me mee? Zij zei mooi zwoele stem. Een jaring die zei voor ja om te doen, rompelen hem. Dat in een liedskamerke mooi daar in een bed. Toch jaring ons je mem, 4 van de grote stad. Oh zeg, wat is je naam? En hoe wil je me nemen? Nou, ik ben jaring uit de Reduzem. En hij zei, ik neem de benen.
het vrommen ze wie net kleren. Nee, zij zei van, oh potverdikke. We staan hier in ons naakje, man. Hey, je laat me toch niet zitten? En ze ging verder, ze zei, oh kom hier mijn stoere jaring. Mijn jaring stammelen over, maar moet die dan hier, maar moet die dan daarin? Ja, hij heeft net zo lang werk trouwens, dat kan ik wel bij vertellen. Peer tellen en weet ik wat in. Jaring hier de broek weer aan en hij zei, maar ik naar hieruit. Maar de vrouw die houdt hem zin, oh nee jongen, eerst voor mij een duit. Dat jaring die wat redden, dan moet ik hiervoor betalen. Maar dan moet ik naar de bank mevrouw, om even geld te halen. Dat hij erom ben hij boeten, ja, maar de eerste jaar voor een Johnny. Hij pakt de jaring bij de mul en zei, this is not funny. Mooi traaie blauwe wegen en een Britse noos. Zwom jaring in de gracht, varen weer nachts vol wat oost. En dan jaring in de auto en op de tomtom. Amsterdam, Reduzem en nee, we hebben om.